curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Pica, pica. Pica, pica. Tá cheto, essa aqui tá pica pica currita. Pica, pica, curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Ja, nós mistera vai riba outro sistema. Also é não, não vai bom in ieder geval. Pero met keren agora aqui sim, nós tá hobby mas mio que men nós tá ragasali. Toeres tem Betty tingu 30 ainda, tem mi Ivete, mi segundo masali ku qua Ivete. Betty tingu 30, pero isaura tem seguro wanta. Sean Sim. Corda volg ons riba YouTube, Instagram. Anto share, deel, mas tanto quanto possível. Pa assina nos cresce, ajuda nos mesmo ainda na. Corda, se nós não hacemos, ainda não está fazendo para nós. Que bodi Isaura? Sim. Conta. Sim. Muito bom. Sim, que men, ja. Corda, volg ons riba Instagram, riba YouTube, uiteraard Facebook. Anto deel mas. Corda vai votar. Anto, ja, Isaura, asibokos. Papje bokos. Não, seguro. Não, não. Nós misteri, nossa comunidade vira tique mais consciente e vai votar. Sostenemos na mesa inteira, la casaco nos está metendo, la que bobos conta, pessoa. En nota bij bonko nos open naar estudianten aan de único caminho que nos procambia é beleid dat ding Tweede Kamer. En de nopa nos comunidade só é para cortar também. Dus vota consciente, baixa bobos, en de vota arriba mim, denk nummer 6. Ok, pero Isaura, Sim. para não seguir, Kiko boeke logra in Tweede Kamer. Maar die gaat het heel erg om. Ik denk ten eerste dat het beeld van wat men heeft over Antillianen doorbroken moet worden. We worden heel vaak in het negatief daglicht gezet, vooral onze jongeren. Terwijl ik, die van Curaçao kwam en hier ging studeren, juist wil laten zien dat er meer zijn zoals mij. En we zijn er zeker. En we lopen nog steeds heel erg met stigma's rond. En die stigma's die zorgen er ook voor dat Antilliaanse jongeren nog steeds achteraan in de rij staan op de arbeidsmarkt. En ik denk dat heel veel mensen dat niet weten. Dat nos hobinan kutawordu discriminari bij arbeidsmarkt na Hollanda maar tanto. Dos biamasku e hobinan ku een Turkse en Marokkaanse achtergrond. En dat moet gewoon anders. Maar dat komt niet op de prioriteitenlijst, want wij zitten er niet, hè. En hetzelfde geldt voor het beleid van Curaçao. Kiko tá passando na Curaçao awaki cultura ko anture regla nang tawor do die ding in Tweede Kamer na Hollanda anto nos hinder nang noté. En we kunnen geen invloed uitbrengen op dat beleid, terwijl het wel onze familie zijn die daaronder lijden. En ik denk dat daar verandering in moet komen. En dan helemaal als het gaat om de Caribische studenten. Nos notari bij agenda die Tweede Kamer. Nos notari bij agenda die Rijksministerraad. En het gaat gewoon niet goed met de studenten die van de eilanden hier naartoe komen. Omdat niemand zicht op ze heeft. En ik denk dat we het niet meer kunnen verkopen. Dat we geen Caribische politici hebben in de Tweede Kamer. Maar nema bisakaba. Nos comunidata hopi grandi. Die miste die 20.000 votos. Sí. Un tiki die comunidad con nos tinge. Sostenemos na majoritera y by vota. Sì, we zijn eigenlijk Akinana Hollanda, Siminota Hera, 60.000 Sí, Antilliano. sí. En dan heb ik 20.000 nodig, hè. Nota niet in mitad, die comunidad, hé. Ato pero awo, Isaura, Kiko, como que be ayuda nos gente nan Akinana. Porque discriminatie, kuting años kaba Akinana na Hollanda, pero
Pero tem Sim, outro caso também, mas mijn papi com een senhora, ela bisami, ja, hè, ze zoeken mensen, onze gemeenschap zoekt mensen op hoge posities om dingen aan te kaarten. Als het gaat om de toeslagenaffaire bijvoorbeeld. sim, Hoop je die nos hinderang, abira slachtoffer aan te nemen, dat die hinder, riba ik aan om ze te vertellen wat er gebeurt, om die vertaalslag te maken, om ze te helpen. En ik denk dat dat belangrijk is, hè, dat we door onze eigen mensen op bepaalde plekken te zetten, kan je die kloof dichten. En kan je ervoor zorgen dat mensen geïnformeerd blijven. Dat ze weten waar ze hulp moeten zoeken. Maar dat ze ook weten waar ze zich kunnen laten horen. Hè? Dat je gewoon naar iemand toe kan gaan van... Hé, volgens mij ben ik slachtoffer geworden van iets. Dat was er niet. Antoki nanga, sinanga bij back naar Curaçao. Cultuur deben en kunang te tina Hollanda. Dus kunnen ook heel moeilijk terugkomen. En dat kan niet. Het kan niet zo zijn dat je moet vluchten naar het eiland omdat je hier te veel dingen hebt lopen. pero isor babomira, no? Questão de toeslagenaffaire. Mi Mhm. nota bata, mi nota bata saco tating nos hende nang também envolvi. Paso esse inang nota como voor na televisão. Sí, pero el risicoprofiel Tabasari ben no, solamente tweede nationaliteit. Pero achternaam en geboorteplaats también. Antes si geboorteplaats staat dat Curaçao, Bahode. Ok, ok. Ja, ja. Awo bambisa si undi nos hende nang si bota ding Tweede Kamer en miste un dança. Ja. Epo hasi un oproep zeker bo? Sí, seguro, seguro. Daarom Paso ben ik... wak hopi biano, e politico ne no, mi sa ta kiko ta falta stule, ta kika stule ting, ta tropica kalanka of ta honing of ko, pero tu rende or na llega ne stule na lubida ta kombing nang ayega sin, ta Sí, king dat, apone nang enang. sí, dat Ato nang corda riba nang saco so, sí, ato de rest stick maakt niet maar. uit. Sí. Ja, Awo, maar dat heb ik ook. Dat gevoel heb ik ook gehad. Dat mensen als ze de politieke arena ingaan aan de cambia. Dat bonota mira identiteit kunnen eigenlijk ting bonota mira na aan nota trece di lanti. En ik denk dat dat belangrijk is, hè, dat we mensen daar hebben die en hun culturele identiteit durven uit te stralen. Mita Curaçao, mita Suriname, daarmee. Je kan het aan me merken en je kan het aan me zien. Maar ik denk ook dat, omdat ik zo jong ben, een product blijf van de samenleving. Ik zou je nichtje kunnen zijn, ik zou je zusje kunnen zijn, ik kan je dochter kunnen zijn. En mijn leeftijd zorgt ervoor dat ik in die samenleving blijf. En ik ben gewoon super benaderbaar. Je kan me appen, je kan me op Facebook een bericht sturen. Want ik blijf een product van dezelfde gemeenschap die ik representeer. awo, pero isoro bota bisa bota mitar Curaçao mitar Suriname, pero Sí. e carillo to português. Sí, verdad. Ik kan het português. Sí. Sí, paso mi meeste português nasci na Curaçao, que Mhm. mi saco e carillo eita português, pero Sí. português de Suriname? Sí, portugués y Surinam. Familia eta di mi Pavel, eta un indian di Surinam. Ah, ok, de Sí, maneira Fonseca não tá metabini de Suriname, pero sí, português. sí, Ok, ok. sí. Betty, mi sa di kong ineens mi te llama Betty Yvette. Betty, botei, na mi wak, Betty botei, botimbo speaker riba mute. Botimbo speaker riba mute. Was er nog een keer hasi gebarentaal ouwe nooit. Esta vaina. Sí, sí, aqui nanang, sí, que het ona cuita skibi compor by vota pa un gente que foi comissamento ya a comissa papia palavra malo. Bad impression. Kenneth, kiko ta palavra malo. Met inganisa. Non sa higi papia vários via over jesaki. Wak, palavra malo, palavra no, nenhum palavra nota palavra malo. Você aqui tá malo, pensamento de gente. Mente de gente da caixa picar. Ama contestar esse aí.
Alvast. Ja, en kijk, zie je, maar dit vind ik dus heel jammer. Hè? Want je kan de jongere generatie van onze gemeenschap op handen tellen die naar voren stappen en iets willen betekenen in Nederland en dat beeld willen doorbreken. Maar het is onze gemeenschap die daar ons niet in steunt door dit soort hele kleine dingen. Hoe je het draait of keert, heb ik de capaciteiten en de ervaringen en de diploma's om te doen wat ik doe. En daar moet men trots op zijn en daar moet de focus liggen. Steun je jongeren. We komen alleen maar in beeld als we iets slechts doen. Dan zijn we boeven. Hè? Dan hebben ze het over Antilliaanse boeven en Antilliaanse criminelen. En dan moeten we terug naar Curaçao. En op het moment dat jongeren naar voren stappen en iets goeds doen, dan heb je dit soort opmerkingen. En dan denk ik, ja, jongens, in plaats van ze te bekritiseren, steun ze, want we hebben het nodig. Nos comunidad miste 10 representación ding Tweede Kamer. En we komen er echt niet zomaar. Het is niet makkelijk om er te komen. Oké. Betty, bascucha esse Betty? Ata Betty tá quieto vai riba mute. No. Nos nota vai riba gebarentaal awe noci. Vou que ja, atrobe. Shona mais mike essa aqui também pensamento. Palavra malo tá algo depende kiko a pabo ta palavra malo. Eta individual para tur gente. Pero ta depende que hora bota use. Ato como bota use. Ato ti ora en verdad tin palavra kuta vulgar. Sigur. Kenneth onekwi atrobe mais nos ta basta gente grande e nos tursa kiko ta palavra malo. Educação ta comisa na casa. Awo Kenneth, boke bimbisami na bocas nunca no apapia e sorte palavra nei e sei signore ta difícil pa mi querebo. Poso e sei tambeta de nos cultura. Den tur cultura. Hasta ne holandês. Poso programa na televisão na holandês no nang tapapia nang palavra nang kupanos. Tamalu. Tamalu. Maneira e palavra kut. Sim. Não não visa nada. Sim. Mas momento que nós visa algo, ato é hora sim, bonti educação de casa. Kenneth, ja, atrobe mais a depender com você e na que expressão. Essa é a minha opinião. Me espera, vou me estar de acordo, me eens com minha opinião, pero a mim tá sina me rele. E só ora avisa esse, pero da maneira pop no mata avisa, ja, tá mucha young nang ta sine nang ta papia. Ato si bonota hanya ku eta hora sina, okay, ta queda ne nos ta bisa ku nota netjes, ta queda ne si eta adapte, si of no. Pa sombra, in certo parti, eta forma acaba. Betty, que você pensa? Mi nota tende, Betty? Não, nós não atendemos. Não. Betty, tá riba mute que tu vai? E sobre que você pensa? Não tá na. Ja, Mita penso. Ik denk dat deze discussie onze gemeenschap een beetje tekent, hè? En zoals ik al zei, het is natuurlijk naar ieder om te kijken wat netjes is of wat niet netjes. Maar we vergeten dat, nogmaals, er is een grotere boodschap en een groter doel hier. En dat is 1, dat onze gemeenschap verantwoordelijk is voor het opvangen van onze jongeren en ze te motiveren en te stimuleren om verder te komen. En dat, hoe je het leidt of keert, ik de jongste Curaçaose kandidaat ben die überhaupt in 20 jaar naar voren is gestapt in die politieke arena. Om te laten zien dat ook Antilliaanse jongeren een waardevolle betekenis kunnen betekenen in Nederland en in die politieke arena. En het is onze gemeenschap
die niet naar de stembus gaat, terwijl we er met zoveel zijn. En we kunnen die Kamer kleuren. We kunnen ervoor zorgen dat we Caribische politici hebben om ook dat beeld wat Nederland heeft over Antilliaanse jongeren te doorbreken. We zijn veel meer dan criminelen en boeven en tienermoeders. En ik vraag dus ook de gemeenschap om dat te beseffen en ons daarin te steunen, want die tijd is er nu. Hoe je draait of keert, zijn het onze jongeren, nos junang, nos hobenang, kunoparaya trabaho, gewoon op basis van dat ze een Antilliaan zijn en rondlopen met een bepaald stigma. En het is heel jammer dat onze eigen mensen ook dat stigma vervolgens op de generaties zet die de leiders willen zijn van de volgende generatie. Ja, zeker beraad. Mi chiede a Jenny Krain of the Bisa, un party kenne ti razón, mi nota Bisa e no tiene razón, pero ja, palabra ta palabra. Anto lagnos volto e blaci, anto sigi ku e party ku tapesei no stay awenochi. Sì. Nos que sa ta kenta isaura, kike ta parape, unde que bai, anto kiko eta ofrece nos hendenan, nos pueblo aquí na Holanda. De Sí. manera Jenny Tabisa, daar mag je ook trots op zijn. Sí, Sigur, verdad. sigur. Sí. Sigur. Aqui na Guandalin quizás, vos no sabe kiko e palabra, que la papia. Sombra bota bij hopi riba holandês, que me bo nosso saco bom, bo papiamento tá. No, mi pavimento está bongbong, sí. Ah, oké. Está bongbong. Pero gewoon mi gusta más expressar mi mes de holandês. Vooral ora eta bij mas diep ante inhoudelijk, mi ta kies pa expressar mi mes de holandês. Oké. Para mim, senti liever de pica passer bom mês. Ja, assim nem rende nan sa kiko nanti nabo ku bosa bonota neptien kos nepta kana rond. Sí. Dus a trobe aqui nanang Theo Paulina Carpintero te bisa palavra bom. Palavra bom te trece mais problema hobby viaja. Viaja mais steun in je vrouw na lugar di wak palavra con nos ayama palavra. Correcto, Theo. Mitanabo 100%. Te sei te cosa, palavra te queda palavra. E não ao insultar nenhum gente, então isso aí para mim é importante. Betty, botei? Não, Betty. Bota com e oortjes na en tinko saka. Mi te quere Randy lo tá bezig com a trobe. Okay. Mas sim, que men a trobe Kiko tá Betty botei hoje? Nos no te atende, no sí. Sim, e pro me conta-nos Kiko te promete cos cubo que bem logra si botadinho. E promete nos? Sim. Mi kepa nos. Bringa pe. Sowieso, ting basta kosi. Het eerste wat echt hoog op mijn lijstje staat, is het COHO. Het bestuursorgaan waar Curaçao, de inwoners van Curaçao, heel veel last van hebben. Want je gaat merken, en dat merken we nu al, dat als wij daar geen invloed op uit gaan oefenen vanuit de Tweede Kamer, mensen die weten wat de impact daarvan is op Curaçao, wordt het gewoon koloniaal Nederlands beleid en gaat Curaçao achteruit. Want het is echt een inbreuk op onze onafhankelijkheid. Dat is het eerste waar ik voor ga strijden. Ik wil daarom ook in die commissie Koninkrijksrelaties komen en in de IPCO-onderhandelingen, om ervoor te zorgen dat het geluid van de burgers die worden geraakt op de eilanden gehoord wordt. Ten tweede wil ik dat bij DUO een speciale afdeling komt voor de begeleiding van Caribische studenten. Want ik denk ook dat onze gemeenschap niet weet hoe moeilijk studenten het hebben. Echt, hopi di nang nota halen. Hopi di nang nota halen.
takeda na Holanda, sin diploma, sin zijn. En heel vaak ook zonder begeleiding. En het kan gewoon niet. Het kan niet dat wij de toekomst van Curaçao hier naartoe halen en ze vervolgens laten vallen. En daar geen vangnetten voor zijn, terwijl we wel in één koninkrijk zitten. Het derde waar ik heel hard voor ga strijden is die arbeidsmarkt. Zoals ik al zei, Antilliaanse jongeren worden 2 keer zo hard gediscrimineerd in vergelijking met Turks en Marokkaanse jongeren. En dat zegt wat. En dat betekent dat jongeren vastzitten in een bepaalde economische status. Hè, waardoor criminaliteit bijvoorbeeld ook gewoon aantrekkelijker wordt. Omdat je rondloopt met een stigma. En ik denk dat het heel belangrijk is om Nederland te laten zien dat Antillianen daadwerkelijk trots kunnen zijn op hun identiteit. En het beeld van wat de Antilliaan nou is doorbroken moet worden. Hè. We worden nog steeds ook door politici in de Tweede Kamer gezien als boeven, als criminelen en als mensen die terug moeten naar de eilanden. Terwijl ik, net als iedere Nederlander, hartstikke veel recht heb om in dit land te leven op basis alleen maar van dat ik een Caribische Nederlander ben en dat niet gaat veranderen, ook al zit ik op Curaçao. En ik denk dat die 3 dingen heel belangrijk zijn en er veel meer aandacht moet komen voor de gezamenlijke geschiedenis, ook het slavernijverleden in het onderwijs, omdat onwetendheid ook die discriminatie naar onze gemeenschap toe in stand houdt. En onze gemeenschap is heel onzichtbaar. Weet je, de Antilliaanse ouders waren een van de grootste slachtoffers in de toeslagenaffaire. Hoop je die nang abay krosal back hoe basta de betambe. En ze wisten niet hoe ze zichzelf kenbaar konden maken. Ze hadden geen aansluiting, ze hadden geen hulp. En daar moet verandering in komen. En dat kan alleen maar als wij daar ook komen. Als onze mensen ook op die plekken gaan zitten. Oké, isoro si resulta com bota ding. Sim. Com bota pensa de beiuda nos rendenan ding e questão de toeslagenaffaire. Di prome informanan ki nang porhasi pa llega na eseng, pues nang tahasi nang ta 30.000 euro volgens mij. En hun schulden worden weggevaagd. Dus dat is 1. Maar daarvoor heb je wel natuurlijk een bureaucratische procedure. En ik denk dat het daarom belangrijk is dat ik benaderbaar blijf voor de gemeenschap. Hè? Dus seminars organiseren. Ervoor zorgen dat er een vertaalslag komt in de documenten. Mensen gewoon de weg laten zien welke stappen ze moeten ondernemen. En dat gebeurt op dit moment niet, omdat we voor Nederland gewoon heel onzichtbaar zijn. Terwijl de cijfers heel duidelijk zeggen, het zijn Antilliaanse ouders die het meest geraakt zijn bijna. Zelfs nog harder dan de Turkse gemeenschap en de Marokkaanse gemeenschap. En dat zegt iets, want je ziet het niet in het nieuws. Pero no sa así. Bosan sa si, awo pero mi que meni pe estudiante nang awo. Ku ting tanto problema, tanto debe, tiora nano ko haya nang nano sa onda na meseta. Sí. Agora aqui. Kiko popo aconsejar estudiante na agora aqui, Kiko pahasi. Eentje daarvan is trek aan de bel. Tinho dança. Na onda. SSC SSC é verantwoordelijkheid pa ajuda no studenten aan. Ook al doen ze moeilijk daarover. Sorry, ik heb heel veel kritiek op SSC. Pero de verantwoordelijkheid daarna zie. Heel veel mensen trekken gewoon niet hard genoeg aan de bel. Trek aan de bel. Siboting echt mysterio dansa. Ja, maar kabinet van Curaçao huis. Ja, maar nang. Pues nang por yudabu tambe. En voel je niet... Kasi Corso. Sí, Casti Corso, Yamanang. Ja, oké. Sí, Naulana, Yamanang. Schaam je niet, want ook zij hebben de middelen in huis om je te helpen. Als je kijkt naar in welke stad je leeft, kijk waar andere studenten leven. Er is een netwerk, maar het is een moeilijk vindbaar netwerk. Zet het op Facebook, ABC Ladystock, die masha hinde mes hinde muemes, kupo yudabu, pero botinku puntresi, botinku puntra pa yudanza. Por app me, DM me, riba mi social media tambe, si vou mistério dança.
En je hebt Judica bijeen, ook een Facebookgroep, een jongere Facebookgroep als je hulp nodig hebt. Er zijn mensen die bereid zijn te helpen, maar je moet wel om hulp vragen. En ik denk dat dat ook een hele grote stap is voor onze studenten. Dat ze niet durven om hulp te vragen of niet durven toe te geven dat het slecht gaat. Terwijl de cijfers zeggen dat het slecht gaat. Een van de andere organisaties is WeConnect, is ook een studentenvereniging. Daar kan je ook hulp vinden. En als je denkt van nou dat wil ik ook niet. UNICEF Nederland heeft een Caribisch team. Die ook in staat is om studenten te helpen. Daar heb ik zelf gewerkt. Ze zouden het heel erg waarderen als studenten vooral daar ook aan de bel komen trekken. Awo Isaura, papiando un tiki riba e parti di nos estudiante nanco de Holanda. Sì. Kiko bomesta pensa, pas hopi biana tabisa, si hopi di nostri studenti nanta bi Holanda, anto e problema grandi con nanta haya nankune, tabi holandês. Sì, è zeker wel. Sì? Pero comportar. Ja, en nou wat tinko papi, kuko Briano dico so, uiteindelijk in nível die Holandês kun nang ta papi na school na Corsau, nota riba mesmo nível na Holanda. Hoe je draait of keert, het is niet hetzelfde. Het is niet hetzelfde. Ook ik zelf heb op Radulfus College gezeten. Heel veel dingen worden tot 6 VWO gewoon vertaald. Zelfs de lessen worden vertaald. En de spreektaal blijft het papiaments. Ook al maak je toetsen in het Nederlands, de spreektaal blijft het papiaments. En je hebt heel veel leraren die studenten willen helpen door steeds te vertalen naar papiaments, Nederlands. En hier op school, op colleges, is er iemand die voor je vertaalt. Het gaat er 1 stuk door. En sterker nog, je hebt hier vervolgens te maken met accenten. En we weten allemaal dat Nederlanders heel snel praten. En die omslag, om dat opeens te gaan verstaan, is een hele grote. En ik denk ook dat de verantwoordelijkheid ligt bij de overheid van Curaçao om de preparatie, om dat proces te verbeteren. Pas si bota bingo SSC, bota trainingen fei 3 luna pro mês, pero esse não está suficiente. Want esse não está preparado para hoe je met geld om moet gaan, com en cultura tá, of padrete holandês. E mentalidade. Sim, en não está preparado para nada. Sim, Né? sim. No, esse é verdade. Aqui na Laila, tem instantie que ajuda studenten, Judy Corsau, virtual jeugd, support. Virtual youth support. Sí, ja. Sí, ante misa con te ayuda, pero meestal als student om hulp vragen is het al te laat. En we kunnen heel veel doen in het proces om naar Nederland te gaan, want dat proces is niet goed. Maar de begeleiding hier is ook niet goed. Hè? Ik vraag me nog steeds af hoe zo'n duo als Nederlandse studentenorganisatie geen specifieke afdeling heeft voor Caribische studenten, want ze hebben die extra hulp nodig. Het gaat, en dat wil ik ook naar onze gemeenschap zeggen, het gaat al slecht met Nederlandse studenten. Hè? Studenten die hier zijn opgegroeid, een vangnet hebben, daar gaat het slecht mee. Van mentaal welzijn tot prestatiedruk, tot schuldenproblematiek. Die zijn Nederland al gewend. Laat staan de jonge jongens en meisjes die vanuit Curaçao hier naartoe komen en te maken moeten hebben met Nederland. Laat staan hoe het daarmee gaat als het al slecht gaat met de gemiddelde Nederlandse student, met al zijn vangnetten. Isaura, conta-nos um tiki, que tu vai riba estudiante nano. Kiko é problema cardinal fora de holandês, waar accent. Para mim, accent queda. A mim mesmo, me 5 anos na Holanda, me tinha accent. Pero a mim nunca me não aware para me verbeter e accent. Quita e accent, pues esse aí, a mim diz. Esse aí tá assim unique. Sim, seguro. Tá parte da identidade. Ja, precies. Sim, seguro. Weet je, pero me que mendi um moda para ajudar estudiantes na que fora de nan opleiding kunang tabi studia junto kunang estudio nan vervolg Hollandês
op niveau, pas op je botin traga un verslag, maar comprende. En toen zit de HBO wat erbij, dan te bisabo nee, e verslag aqui nota riba un HBO niveau. E holandês nota un HBO niveau. Dan dat tu mania molestere di lese. Sim. Ato, E sempre tem também. auto con te hasi ajuda estudiante naki. Ja, ik denk dat daar dus nog een gat is voor zowel de instanties als het Curaçaohuis, als de overheid van Curaçao als duo. Want we weten dit al jarenlang, hè. We weten dat het denkniveau op hetzelfde niveau is. Personang aslaag, toeraslaag, die VWO, HAVO, aantal examen aan tarieven en niveau die Hollanda. Dus dat is niet het probleem. De intelligentie is niet het probleem. Of ze het niveau aankunnen is niet het probleem. De taal en de cultuur zijn het problemen. Die prome nos hoben nang no asinha pa puntra pa ayudanza antanang no asinha pa puntra nang leraren nang pregunta nang. We zijn best wel bescheiden als bevolking. We zijn best wel bescheiden als het gaat om, we begrijpen iets niet, kunt u het uitleggen? We schamen ons soms ook voor het accent of dat we Nederlands niet goed snappen. Terwijl je dat juist moet doen. Je moet juist bij je leraar vroeg kenbaar maken van, jongens, ik kom uit het buitenland, ik heb iets meer hulp nodig met het begrijpen van wat er van me verwacht wordt. En er zijn ook op hogescholen zijn daar middelen voor. Vooral op hogescholen kan je best wel steun krijgen voor de begeleiding van je mentor, noem het maar op. En ik denk dat dat één is. En ik denk dat naast het Nederlands, dat het tweede struikelblok de cultuur is in Nederland. En Nederlanders zijn direct. En we zien het als onbeschoft. En ze durven het te zeggen, maar ze staan ook gewoon vaak op voor hun mening. En ik merk bijvoorbeeld bij heel veel van mijn vriendinnen dat ze geen Nederlandse vrienden hebben. Terwijl dat juist ook een van de oplossingen is, hè, om met ze om te gaan. Want het forceert je om Nederlands te gaan praten. Terwijl als je met je eigen studenten blijft, botakera papimento. Meeting echt, mita kono se en dan ko abing studie na Holanda, anto na Holandes abay patras. Paso na takera papi Ingles ku papimento anto no Holandes. Ok. Lami te asuaku Betty botei. Sí, Vitai, você está escuchando? Yes! Yes! No se logra. Por fin. Sí. Isaura puxami para fora. Isaura puxami para fora para mim. Assim a pergunta da Kelly. Betty, já acaba na atacar e pobre acaba. Que ben. Sí, pues sombra, ela usa palavra, esse é banda agora aqui. Então, sigue que parte nossa papia pouco over die estudante nan com que se logra 30 com que vai ajuda estudante nan, então que vai ajuda também toer nos hende nan ku ahayanan ding toeslagenaffaire ajuda nan. Dus mevrouwtje die een heleboel boze plannen. Papisa Sina. Misa Betty si boquera agrega algo, bisa algo. Me quero apuntar por mim. De com ela ordem atacar para palavra que ela usa. Me demais que escuta a palavra. Que saco uma bisa. Rode. Sim, tem palavra aí. Então, a palavra ela usa, então, para sobra ela usa a palavra e não falta pé ainda, então não está culpa? Não, naquele muito bota bad impression. Sim, então é uma sim. Então, talaga hopi educação na casa talaga hopi de desejar. Oh. Pero é mais, não? A resulta que nós holandês na também abira ta usa a palavra ei. Sim. Maneira ta eigenlijk ta dinang a palavra ta. Sim. Unta estranhar nada com uma mana aqui e também ta bini ding
E woordenboek van Dalen. Dan extraña mi nada. Well, sí. Me pregunta Nana Isaura ta esta nummer 6 sirva un lisa. Esa é um que preocupante conosco em Kusake. Pero mais tanto ora nós vai saque para entrar na Tweede Kamer. Vamos estar forte, passou botar lá nós pensando na 150, botar tanto de não, tanto de não. Corda bono está em John Lerdam na sala sem assinada, dispensa para mim dizer assunto aí. Sim, mas também se como neta, não? Tá nós tem John Lerdam e nós tem senhora Cynthia Ortega Martin quase hopi para best eilanden na. Dorgo ela assim muito hopi. Sumes partido Cristo Uni a Coregune, sobre nanta buta nanga minda ko ora boa si hopi of ora busur hopi, nanta puxabo fede ko sei. Mita que ere ko bom, buta bisa 20,000 nos meste. Ko ora nos que sali pa nos meste ting partido de antiano Suriname conectar na coisa na so nós mesmos dentro da Tweede Kamer. Mas ora que nós tem Samira Rafaela na Bonaire, o tur camina na Fotapé, ou eta grita que tem discriminação na Bruxelas já. Nós queira nós demoso. Vamos né, so tá se nem coisa anda vai. Samira não sabe que vivo nem com nada até, pero buscamos da 32 Kamer com ideia e buta querer tá hobby fácil por ora me chega dentro da Kamer me por brincar para Minata é tá fácil, permitem twee voordelen. Mita wordt suportado door een comunidade mais grande, mas tem echt Black Caucus na Holanda, vooral Amsterdam, die politici Bill John Lerdam te pero tem outra também que te echt support me aan te train me ding intere politieke carrière kom je te ribatje eigenlijk. En dat is een voordeel, hè? Dat ze laten zien waar zij misstappen hebben gemaakt. En het netwerk bieden om ook steun te geven van je staat niet alleen. Hè? Je staat hier niet alleen in. We zijn er om je te redden en om je te steunen. En je te waarschuwen voor waar de valkuilen liggen waar wij wel in zijn gestapt. Dat is één voordeel. En ik denk het tweede is dat John Lerdam bijvoorbeeld opkwam in een tijd waar donkere mensen aan zich minder politiek bewust waren. En ik denk door social media, maar ook de jeugd, dat er veel meer politiek bewustzijn is. En dat er veel meer steun is, ook online, als je aangevallen wordt. Hè. Er wordt een soort beschermingsring om je gegeven van ja, maar ongeacht wat wit Nederland van je vindt, je blijft een van ons en we nemen het voor je op. En dat merk je in Nederland. Hè. Je hebt het gezien bij Sylvana Simons, dat ze een hele grote achterban heeft die zegt, maar wacht even, dit gaat niet meer gebeuren. Dus ja, het is een moeilijk pad, maar ook ik als 26-jarige word omarmd door de oudere generaties die dit pad al hebben bewandeld. En dat is echt een voordeel. Ja, het is laten we zeggen, een voordeel, Pablo, pero toch is het queda algo hoop difícil. Por motivo como está queda mais John Lerdam com Cynthia Ortega Martin, me está queda dos, não está tem mais. Caminha nang paami nang tra grupo nang di antiano nang. Tra e grupo di antiano, passou era bij Binnenhof na Tweede Kamer e Butamira, e grupo nang die jongeren, ora que me acorda, arriba Sion, Younger, Bonaire, ja. Butamira, e grupo de jongeren, die cada partido, PVDA, CDA, VVD, estão aan boost op, waarbij contra die lokaal, nanda para peri ba Holanda kiwa so nanta para pa na hindi nanda para pa ng país. Sí, pero pensemos de visa que nós comunidade
tien kubira más consciente aan de nozobenang tambe. Want we hebben dat nodig. En daarom ga ik ook naar voren. Dat doe ik ook op mijn social media. Jongeren bewust maken van hun stem. So mabisa kabe nos ta hopi. Nos ta echt Sim. hopi. Hopi. En we moeten Nou, die stemkracht moeten we beseffen. En we beseffen het niet. Paso abu isora bu enseñanza to hopi grado hopi alto. Anto mita kere kubuting tame amiga nangu grado no hopi alto. Paso ora bu bayri basay di Tweede Kamer. Utamira el loopbaan ang experiência nangu nanting kunta koy loko. Tana Corso ku Boneiro. Minosa di Aruba. Não está kwe sorry pe palavra, não está kwe lavador WC, lavador tu sorte de coisas, não está pronto na revolista. Diz passou eta capsalão, diz passou eta DJ. Então é coisa é tabu e nós tem que quebrar. Tipo de muita na maneira assim, aplauso para o toque, turbo coragem, pero mita ayan ko umbiama joler danan di okan ko Sencho Ortega Matei ka sinta say saya ko hopi aya den Tweede Kamer meste kwe ete antiano paso sempre nos como antiano ta ayan sla di Tweede Kamer mas que kuting corrupção nos ta ayan sla di hopi cos di discriminação di tur pero nos ta pensei mita bisabo nos ta veneta den sete gente ku nang muchananda wardu de bus foi chiquito, não? Foi chiquito cresce para lançar contra defender a mes, contra manda criticar não contra tudo coisas para sobrevoar. Corda bom de Geert Wilders den Tweede Kamer com cabeça Turene voor de contra G, pero o gajo aqui está stukken não foi cabeça, está corda. Para como na Corso não está se wega na Boneiro não está se wega caminha com tá ono este direita wall best, tá ono te sinye, tá ono nós não tem coragem caminha com já sabe que já domingo sinta to 30 den lagnos visa den história den dossier den stukken na Tweede Kamer preparar ons mesmo maneira eigenlijk Sencho Ortega Martins estava assim. Então essa é a assim que hope falta. Me espera com a sogra com a hora aqui Seguro. Tweede Kamer, puta den Tweede Kamer com a experiência, então passei para ele com nível alto maneira para nós estar orgulhoso de tim lá nós visão e corso boneriano tipo de gente nacional dentro da Câmara para sobra com eleição na antigas que me dá palhaçada completo compramento foto com puta música banda com brass band com tudo sorte de coisas então depois da Tweede Kamer na harta nós então nós que rabia pero tá nós mesa não que cambia de tempo e passado, caminha com nós está assim evento, carnaval, de todo pouco nós começamos a um tique mais sério para nós dar conta. É dia e nossa conta. Agora que nós não dá conta. Sim. Ok. Laga nos vai riba nos comentário na nos seguidora maneira Nat Holanda bisa Rita Bonochi. Pergunta para a juf Isaura. Die kon parti denk e no met de keer het partido denk ik men e no partido bijeen van Silvana Simon. Tem duas coisas. Dos coisas. Eén is, ik ben gevraagd, ik werk als beleidsmedewerker in de Tweede Kamer voor Denk. En op basis van mijn capaciteiten, wat ik in een hele korte tijd heb laten zien, ben ik gevraagd om op de lijst van Denk te staan. En 2 is, van Denk weet ik dat ze al leveren. Ze hebben de ervaring, ze hebben de bestuurlijke ervaring. Ze hebben ook al verschil gemaakt. In een hele korte tijd heeft Denk laten zien wat ze hebben. En ik vind bijeen, ik volg zelf bijeen. De enige gemeente waar ze in zitten is Amsterdam. Ik volg bijeen in Amsterdam. En daar hebben ze nog niet, van mijn part, nog niet laten zien wat ze moeten zien. En eentje daarvan is onze belangen presenteren. Bijeen heeft heel weinig gedaan met de tijd die ze hebben gehad in Amsterdam.
En dan kan ik kiezen voor een bijeen waar ze nog moeten laten zien wat ze in hun mars hebben. En een denk waarvan ik al het resultaat van dichtbij heb kunnen zien. En dan ga ik voor een denk. Ok. Ja. Me te espera, Kelvin, vou pergunta agora contestar devidamente. Sí. Aqui nanang mita hanya te koyama e mucho muy Kelvin en Nat Holland bisa keto bij nee hoor, Den Haag, Rotterdam, Dordrecht enzovoorts. Ja, maar nogmaals, ik heb geen resultaten gezien. En dat is het verschil. Hè. In Amsterdam is de grootste gemeenschap. Hier in Amsterdam zijn er 2 dingen gebeurd. Ze hebben ervoor gezorgd dat de wc's op de gemeente genderneutraal zijn. En ze hebben ervoor gezorgd dat het afval van de gemeente wordt gebruikt als kustmest in de bossen. En ze hebben ervoor gezorgd dat de thuissituatie van kinderen niet wordt meegenomen in het schoolbeleid. Wat goed is, alleen als het vooral gaat om het tegengaan van lager advies, moet je ervoor zorgen dat je de vooroordelen van de leraar doorbreekt. Want daar ligt het probleem. En als je dan kijkt naar wat Denk heeft gedaan in gemeente Amsterdam, van de slavernij-excuses meenemen, tot gentrificatie tegengaan in Zuidoost, tot bepaalde quota's instellen en initiatiefvoorstellen doen als het gaat om het drillrap, om geweld onder jongeren te verminderen, ook in Zuidoost. Dat zijn specifiek resultaten gericht op de donkere achterban. En dat vind ik bewonderingswaardig. En ik begrijp bijeen en waar ze voor staan. En ze zijn zeker nodig in de politieke arena. Maar het is een hele activistische partij. En ik heb zelf een politieke achtergrond. En van heel veel ideeën in een verkiezingsprogramma het zijn goede ideeën, het zijn activistische ideeën, maar het zijn in mijn mening geen ideeën met een politiek doeleind. En dat heb je wel nodig. Hè? Je kan zo activistisch zijn als je wilt, maar als je geen politiek inzicht hebt, dan kom je er niet. En nogmaals, als ik dan tussen 2 partijen kan kiezen met hetzelfde idee, want ze staan allebei voor een inclusieve maatschappij en een hardere aanpak van discriminatie en racisme, maar de ene heeft politiek inzicht en de ander niet, en dan kies ik voor de partij met politiek inzicht. Oké. Aqui na Rotamira. Iti maki puntra algo? Warami Betty. Aqui na Rotamira, hopi dit contra aqui bij partido di Turco. Kiko, bo por bisa di Esaki. Ja, mita é jammer que juist nos comunidade bij meeding en framing die cultuur holandes na aduna denken. Onze framing is dat we allemaal criminelen zijn en boeven. Ik neem aan dat we dat niet allemaal zijn. De framing van Denk is dat het een Turkenpartij is, terwijl 1 van de 3 oprichters van Denk een Creoolse Surinaamse vrouw is. Die niet een islamitische achtergrond heeft, maar gewoon christelijk is. Dus dat is al. We gaan mee in dezelfde framingen die Nederlands media de partij heeft gegeven. Ik bedoel, onze lijsttrekker op dit moment is geen Turk. Dat is een Marokkaan. De derde op de lijst is gewoon een Nederlandse jongen. Dus daar moeten wij ook vanaf. We moeten niet meegaan in de bepaalde framingen. Want als je meegaat, vooral als Curaçaoenaar in de framing, dan kan je net zo goed meegaan in de framing die Nederlanders ons geven. En dat is dat we allemaal boeven zijn en criminelen en tienermoeders. En dat zijn we ook niet. Ja. Oké. Betty, kita bo pergunta. Mi pergunta ta sobre o mita profila hobi en joy de camera. Mita mira kunsuku. Taki ya me son otro tuku kan. Tunan. Mijn eigen papje is een kunsu na markt naar Den Haag heen. Amin, sorry, isora lo min vota para. Lo min vota para. Lo min vota para den. Se botar mais alto, rebelista, lo min lo vota para. Por motivo que nanta papia de discriminação. Bij mira gente nam programma, verkiezingsprogramma. Met mira dan schrijf je een klein stukje die Suriname, een klein stukje van Koninkrijk, een klein stukje van dit en een klein stukje van dat. Un cosa chiquito.
Ja, maar dat komt dus. En dit vind ik erg. Want bij één heeft 80.000 stemmen nodig. Hè, als nieuwe partij. Ik heb 20.000 stemmen nodig. En als we gaan praten over strategisch stemmen. Voor die 80.000 stemmen. Zou je 4 mensen van kleur in de Kamer kunnen krijgen. En Sylvana Simons alleen. En dat kan ik je garanderen als beleidsmedewerker. Gaat niks gedaan kunnen krijgen. Helemaal niks. En dat hebben we al gezien. Hetzelfde als Krol Waarom met niet? de groep. Waarom niet? Nee, niet. Krol met zijn groep. Ja, Krol van 50 heeft ook heel weinig gedaan kunnen krijgen. Omdat hij daar staat alleen. 1 donkere vrouw in die politieke arena krijgt weinig gedaan. We hebben meerdere nodig. We moeten die Kamer kleuren vanuit verschillende aspecten. Vorige verkiezingen was denk ik de enige partij die een specifiek programma heeft uitgeschreven voor koninkrijksrelaties. De reden waarom wij dat hebben ingekort is omdat we heel veel dingen al hebben bereikt. Heel veel moties zijn al ingediend, vooral op het ervoor zorgen dat kinderarmoede op de Besteilanden worden bestreefd en hoger op de agenda staat. Er veel meer geïnvesteerd wordt in de lokale structuren op de eilanden. Er veel meer wordt gesproken over de gelijkwaardigheid ook op de autonome eilanden. Kuzu is daarom ook in koninkrijksrelaties. Alleen corona neemt alles nu heel erg over. Daar ligt de prioriteit. Maar dat is dus ook de reden waarom zij mij op die lijst hebben gezet. En ik vind het heel jammer dat mensen zeggen, ja, je staat op 6, dus je bent niet verkiesbaar. Dus ik ga niet op je stemmen. Ik heb maar 20.000 stemmen nodig. En we zijn hier met 160.000. Dat is een hele kleine percentage van onze gemeenschap die wij nodig hebben. En als die hele gemeenschap gaat stemmen, kunnen wij ervoor zorgen dat meerdere erin gaan. Hè? En Jorien Wuiten is bij D66 op plek 20 gezet. Nou, Jorien Wuiten heeft echt een indrukwekkender cv dan ik. Ik sta op 6. Dat zegt toch iets over hoeveel prioriteit politieke partijen hebben met onze representatie als een ex-voormalige volmachtigde minister op 20 staat. Ja, maar het probleem está, como ainda Sí. mira ni curso ni tukutok den comisión de koninkrijkrelatie ora ting debat nan. Minota mira een pregunta den sala grande de Tweede Kamer ora tapa, ora ta trata de laganos bisa antias. Então me pergunta tá ora, vos que vier para um verkiezingsprogramma para rende, então ora después buta vai hala para trás, connotatie uso de gemas. Maar dat is bijvoorbeeld als beleidsmedewerker schrijf ik de speeches als het gaat om Suriname en koninkrijksrelaties. En dit is ook de reden waarom ik voordenk op de lijst ben gaan staan. Ik merk, kijk, bij heel veel beleidsmedewerkers moeten hun speeches aanpassen naar het partijprogramma of wat de partij wil zeggen. Ze geven mij alle vrijheid om mijn kennis en mijn capaciteiten daar doorheen te spreken. Ik mag het hebben over, ik mag het ook benoemen. Hè? Ik benoem eurocentrisme, ik benoem neocoloniaal beleid van Nederland. Ik zeg waar het op slaat, slaaf van de slavernij, excuses tot dat. En Kuzu leest dat op. Wat wel zo is, en dat zegt Kuzu zelf ook, we hebben een hele kleine fractie. Dus om elke vergadering van Commissie Koninkrijksrelaties bij te wonen, heb je heel weinig ruimte voor. Want tegelijkertijd moet je het gaan hebben over institutioneel racisme. Je moet het gaan hebben over de toeslagenaffaire. Je moet het gaan hebben over waarom de politie meer wapens krijgt, terwijl er bewezen wordt dat ze die misbruiken. Dus je moet bepaalde strategische keuzes gaan maken. Dat is ook de reden waarom Kuzu kiest voor meestal de grote debatten. Maar dat is ook een reden waarom ze mij specifiek in de Kamer willen hebben. Omdat ik met heel weinig inspanningen een indruk kan achterlaten op die commissies. Omdat ik die affiniteit heb. Ik hoef niet een hele dossierkennis door te nemen. Ik weet al waar er over gesproken wordt. Omdat ik als student de politiek volg. En niet alleen maar van Curaçao, maar ook op wat er in Maarten gebeurt of wat op Bonaire gebeurt. Ik heb mijn ervaring als projectofficier voor Team Caribe. Dus ik kan me daar zelf bij inlezen. En dat wil ik ook tegen mensen zeggen. Die mensen die nu in Commissie Koninkrijksrelaties zitten, dat zijn knops 2.0, die het overal mee eens zijn. Ja, doe maar met de eilanden. Ja, dat is wat je constant hoort. Doe maar met de eilanden en het zijn allemaal boeven en het moet strenger en ze stelen ons geld.
Terwijl sommige van Dam bijvoorbeeld, die zitten er al 10 jaar. Nou, wat heeft die man nou bereikt? Dan denk ik ook, ja, dat is toch ongelooflijk dat zo'n man daar zit en het beleid voor ons bepaalt. En wij niet. Oké. Ja, omdat we te weinig zijn. Is zo Ja. raar, Uta papia na Hollandees, maar zo ook ik kon zo aan daar met tendevo. Nee. Gewoon echt. Ora meneer, mitinko papi over die inhoud, mita prefera papi di Molanês, pessoal. Okay. Sobre o ik was kita pa andiano antobra laga nos bisa andiano da bai punta ore di computa na idioma Sí, Hollandees. mita pergunta bastante, pero mita bisa também que ora tá echt bij over die inhoud, mita prefera papi di Molanês. Dan je switch bij ding papimento Holandês. Oké, aqui na het Holland te bisa, dan moet op de lijst van bijeen gaan kijken. Die Judico Show bij Riva. Nee, Quincy Garius, klopt. Hij staat op nummer 2. Maar dan zou ik iedereen ook echt gaan kijken naar het verkiezingsprogramma als het gaat om koninkrijksrelaties bij bijeen. En dan snap je mijn punten als het gaat om het verschil tussen politieke doeleinden en het verschil tussen activisme. Nogmaals, bijeen moet er zijn. Hè? Het is een goede partij, ze moeten er zijn. Want ze zorgen ervoor dat, net zoals Denk, het is een agenderende partij. Maar bijeen heeft 80.000 stemmen nodig en ik heb 20.000 stemmen nodig. De vraag is, wil je die Kamer kleuren of wil je dat we over 10 jaar precies dezelfde discussies hebben? Voor 80.000 stemmen kan je 4 mensen van kleur in de Kamer krijgen en dat is strategisch stemmen. Ik ben een fan van Sylvana Simons, ze doet het fantastisch, maar er is een verschil tussen activisme en politiek realisme. En het moment dat je mijn achtergrond hebt en het verkiezingsprogramma van bijeen leest, zie je een bepaald politiek activisme en het is niet heel realistisch. Oké. Ja, maar aqui ata pa bisung konsei. Sim. Uta bisung konsei. Ata kung sabay ko sa bandera na konsei ata me. Oh, Bago Uh, bitaw kay. aqui na Wesley Rodrigues de Bisa Hogeschool Rotterdam 10 aan Tuba. Kuta ondersteunt studenten voor die day one. Riba tour aspecto. Sí, het is bong, hè, maar zelfs in Rotterdam, nogmaals, heel veel zijn bepaalde hogescholen die ondersteuning bieden, maar nog steeds zorgt het niet voor een verschil als het gaat om de resultaten van onze studenten. Het gaat echt slecht met onze studenten. Dit is geen grap. De UNICEF heeft er onderzoek naar gedaan. Ook vanuit de gemeenteraad vanuit Rotterdam is er door Denk Aandacht gevraagd. Want als het gaat om het mentaal welzijn, prestatiedruk, schuldenproblematiek of het halen van het BSA of een propenduizen, gaat het slecht met de studenten die van de Caribische eilanden komen. Dat kunnen wij niet ontkennen. Oké. Aqui na Gisha Kat, Tabisa Isaura Carillo, Kiko Abo Takere, ta issue cultuurhende, turhende kepa Abo, ta riba lista bijeen. Kiko sigun Abo, logo por logra más de Denk y no bijeen. Minati issue, pero mensen, nogmaals, bijeen heeft 80.000 stemmen nodig. Ja, met die 80.000 stemmen komt Sylvana Simons erin. Niet Quincy Gario. En de kans is klein dat ze het überhaupt haalt met 80.000 stemmen. En we zijn geen homogene groep. Hè. Bijeen staat voor bepaalde idealen. En Denk staat voor bepaalde idealen. We strijden naar het gezamenlijke doel. Maar ik kan binnen Denk ervoor zorgen dat ik nu al invloed kan hebben op die Tweede Kamer. En bijeen zou ik dat op dit moment niet kunnen. En dat is de realiteit, helaas. Ze moeten er zijn. We hebben diversiteit nodig binnen de politieke arena. Maar er zijn meerdere wegen die naar Rome leiden. En Denk is voor mij de weg. Okay. Hoe mensen explica die kon Abo 20 en die kon ja, dat heeft dus te maken met dat heeft dus te maken met voorkeurstemmen.
een nieuwe partij heeft als geheel 80.000 stemmen nodig om de eerste zetel te halen. En vervolgens heb je als partij de kiesdrempel, waardoor bijvoorbeeld de tweede zetel of de derde zetel gehaald kan worden. En dat is dus 20.000. Denk haalt sowieso al die eerste 80.000. Ze staan op 3 in de peilingen. Maar hoe die verhoudingen van die 3 zetels vervolgens verdeeld wordt, is gebaseerd op voorkeurstemmen. Heel vaak op lijsten, bijvoorbeeld dat zie je bij VVD, niemand anders dan Rutte en de eerste 2 of als partij halen überhaupt de kiesdrempel. Heel veel mensen halen geen 20.000 stemmen. Maar als je die 20.000 stemmen haalt en niemand voor jou haalt überhaupt stemmen, dan kan jij dus de eerste, tweede, derde of vierde zetel zijn. Hetzelfde is bij Denk. Denk haalt een bepaald aantal stemmen, maar als persoon, ik dus op nummer 6, als ik 20.000 stemmen haal, dan ben ik de derde zetel die erbij komt. Of de tweede zetel. En daarom zeg ik, er zijn je kan een strijd kiezen. Ik zou bij 1 kunnen aansluiten en dan was ik nummer 5 of 4 op de lijst. Terwijl ik al weet dat bij 1 zetel gaat halen. Dus of ik nou 30.000 stemmen ophaal of 10.000 stemmen, zou daar geen verschil in maken. Maar door bij Denk te zitten, door al bij een erkende partij te zitten, waarvan ik zeker weet dat ze staan voor wat ze staan, waarvan ik zelf speeches heb geschreven met alle vrijheid, en dat is belangrijk. Ik weet bij Denk dat ik kan zeggen wat ik wil zeggen, en dat ze achter mijn boodschap staan. Daarom heb ik gekozen voor Denk. En de mensen denken wel, het is een keus. Ik ben gevraagd. Nogmaals, ik ben gevraagd op basis van mijn capaciteiten. Ik denk 2, 3, 4 maanden geleden, als je me zou vragen, zou je meedoen met de Tweede Kamerverkiezing, zou ik zeggen, nou, laat me eerst nog maar ervaring opdoen als beleidsmedewerker. Maar ik weet wel dat het tijd is dat de jongere generaties gewoon betrokken worden bij de politiek. Het moet anders. En al helemaal als het gaat om de belangen van de Caribische gemeenschap. We zijn zo onzichtbaar in Nederland. En het wordt ook tijd dat we onze eigen gemeenschap gaan aankijken. Want de onderzoeken die laten zien dat 40 jaar lang al zijn het de Antilliaanse jongeren die achteraan in de arbeidsmarkt staan. En daar gaat geen verandering in komen als we onze stem niet gaan laten horen. En als wij niet afrekenen met bepaald beleid. En we zijn er met 160.000. Dat zijn heel veel zetels als je het hebt over voorkeurstemmen. Maar we rekenen niet af met het beleid omdat wij niet naar die stembus gaan. Oké. Ja. Aki na het Holland te Bisa, Denk zit al in de Tweede Kamer. Ja, klopt. En dat is dus ook de reden waarom ik voor Denk kies. Omdat ik zie wat ze hebben gedaan. En ze in een hele korte tijd hebben geleverd. En all pros to Sylvana Simons en Bijeen. Maar ik weet niet wat Bijeen gaat doen op landelijk niveau. Omdat ze er nog niet zijn. Oké, aki na Gisha. Ja, maar toch. Gisha real. Nós antianos na hopi swak. Ora te trata di lifestyle di Holanda. Si bonoting een bom vangnet of ondersteuning, wordt een keer de struggle. Ja. Maar dat nogmaals, dat komt ook omdat we onzichtbaar blijven. En we blijven heel passief. Hè. Op Curaçao gaat iedereen stemmen. Dus iedereen volgt de politieke discussies. Iedereen heeft een mening over de politiek. En hier verdwijnen we in de menigte en laten we ons niet horen, terwijl het echt consequenties heeft. Hè. Er zijn zoveel stigma's op Antilliaanse jongeren. Ik bedoel, het bepaalt zelfs je basisschooladvies als je zegt dat je Curaçaose ouders hebt, omdat ze er al van uitgaan dat je een instabiele thuissituatie hebt. Dat kan niet. En het zijn die stigma's die we moeten doorbreken. En dat kan alleen maar als we naar voren stappen en onze gemeenschap meegaat. Aqui na Gisha Trobe, Isaura, Minosa vai votar. Pero Pablo me vai votar. Saca nos caro. Sim, danke. Echt, mas danke. Sim, e Betty, que porque era visa? E quero pensar, mas esta traz uma coisa, nós não gostamos de votar, verdade? Rita me pensava, nós não gostamos de votar na Holanda, aqui na. Maar ele estava aqui em brass band, e lo qual que tinha boneiro com Corsau aí, show, é completamente show, evenement, tudo ele lo vai votar. Então, esse aí, lá nos visa, nós queda com ele, de nos bem a entrar. Como né?
vestir de un t-shirt, vou vestir de un patch, vou vestir de saque, vou vestir de saia. Pero Sim, pero agora que não, Betty, agora que tá mais tanto, um tapete com t-shirt, tá cai galinha de 5 quilos, com saque arroz, com coffee, com ato Ik check telefone. die in Florimpa bij Center para comprar boodschappen. Sim. Sim, ato também Dank je, meida. telefone, para opwaarderen telefoon. sim. Maneira que você vai puta na corso, camina que você vai dar informação, camina e vai de uma conversação profunda, sem banda, sem come, sem coi. E vem de volta pabo, na poneiro também igualmente. Vamos ter algum banda foi Aruba, para ir arriba, vai a bom, agora na capa 4 raia, na mesa sundra, N que 13 banda para Nampalha. Você conta, é coisa. Tananda, te cosa ainda só se deu. Buta era, buta na foto para bu passou na agradecido com na vale era por nada. Então é típico na me cambia. Sim, mas mira, razão Betty, passou a mi nota, para passar mês quinta e soura. Dank na Facebook, mas bem sata quinta e soura. Sim. Então, esta 13 conversação deep. Esta 13, lo cual que nós mester como antiano, tem muito bom sua capacidade para por cima dentro da tweede kamer da grande cava para sobre tem coragem tá pensando da bisavo lá nós bisa que nós tá tem Bani Silvana mas Silvana tá para dentro da kamer então ora é grupo tá vira grande mas como né me tá espera com ele fuerte sim tá vira mais forte então tá pensando da bisa se logra dentro da kamer pero pensa mais largo por na necessidade e sali fedenca se partido e soura. Até botar eu tenho grupo na. Eu a mim não tem político que me vota para mim. Qualquer coisa vota para uma ação e vota para Isaura então. Se você não sabe que dia assim como voto, lá que nós toma molester de sali bij vota. Até que Mariland weer melhor. Dank je. Echt, maar je dank je para essas things. Mira com Mari também dá para votar bem. Sim, que Mari, sim. Vou conhecer Mari, Betty? Com Polaga. Também um de meus amores, não? Sim, com Polaga. Lá tu é família, casar, família de Norte Willem, escutem voz em Boneiro, na Boneiro, família de... a minha Rubinella. A minha senha. Rubinella também, e só eu botei meu voto. Eu também estava membro de Antuba e... Mudança tem seguro, pero nós eu não gosta de pedir mudança. Banco para fazer cambio. Se gosta, Anto, manda-me uma mensagem para Facebook para nós papia. Ok, aqui na Holanda trobe, a mim tem hobby respeito, sim, para sua coragem. Dank je. Sim, que alvan bom, se tem queiro, levante para vai sinta debatar pringa com ato vooral Gert Wilders aí. Seguro. Pero junto com o funcionamento também, passou repara para nós aqui, me quer saber que tem brincaça com o seu líder. Não é supportive. Não, echt hoop je supportive. Sim, putinha, pero ora para, atende, ora para dentro da câmara, como que para antiano, senhor, putin lubida também, alô? Mita kita lubidade de defender me back aqui da front que vai. A família antiano na me vai to. Ah, sim. Aqui na Holanda bisa eita partido Isaura. Eita sona bom. Ouve bom. Ai. Não, pero Isaura outra pergunta, não me te querer saber que me te vai tiki mas deep Cubo. Kiko como maior na atuma e coisa ora babisa como também 30 partido aqui na Holanda. Aceita interessante. Mi mamma avisa sempre me no. Un momento, sì. Mi mamma avisa no e di no asie. Anto mi tata avisa baipe. Ela avisa mi baipe e sa que
tabo doel ding bobida bijpe. Je zit op het juiste pad. En mijn moeder zei, nee, doe het niet. Je bent te jong. Je moet nog Kiko ervaren. mama su miedo ta. Ja, eigenlijk mis een koskubet, ja, bisa, hè. Dus het is een slangenkooi daar in de Tweede Kamer. Dus je moet steun hebben aan tot Mirana Turcos Kunanga bisa over die Sylvana Simons. Ja, ik denk dat ze me wel beschermen. En meestal wie ben ik er zo, want hele bisa mia amin teno Holanda pa cuidado of yudabu of sostenebu. Pero mi tata bisa bijpe, bota mucha jong, botinos. Je hebt de kracht in je, je hebt de kracht van je voorouders. Het komt goed. Want awaki mama a, ela cambia. Awaki essa mulher, sim, bijpe, me tá sendo orgulhosa de vo. A butata está sempre poderoso, bo mama está tem tique medo, pero bisa bo mama está de chiquito, bo tem começar para boa experiência. Maar bo party met de Wilders. Naitje Hansen. Ami comi dos e o baronan também vota para Isaura, 100%. Danke, sim, eu vou não tá dentro. Me também pedi uma donação. Sim, seguro. Tem aqui bom Isaura, agora aqui mi nota den Antuba mas mi acaba escola acaba. Ok? Não dá nada. É saber que a queda, botine, você é caminho para cana, então tá bom para compartilhar com nós outro estudante não, que tá bem bringa aqui na Holanda. Zie Calvin, Geert Wilders is niet zo slecht hoor. Ik ken die man persoonlijk. Nou, me não tem nada contra de Geert Wilders. Me te gusta su cosnan que ta papia e ta tresenan ne momento adequado maneira Martin Ribaclabo, maneira pica. Seguro. Di qua barrio na Corsau e sobra tabini. Abrams. Não tô mais leu. A mita de montanha, que nossa J banda na e trasme. Sim, Abrams. Sim. Ok, então agora aqui como mama também a gente desenvolveu bota de partido, eleição tá cerca e comentário. Esta marcha orgulhoso mesmo. Esta echt. Aqui ela visa que esta tem medo também, mas nem medo para a opinião de outra gente, pero ela repara que basta gente tá suporte, então minha família não também. Mas já tanto ainda na Corsau tá echt visando que já tá hopi bom que você tá fazendo. Então mostrar não que nós também tem na Holanda, então nós estudantes também tá conta. Ok, pero e só outra coisa, não? Dani Reuter também estava em política aqui na Holanda, também estava jong não. Sim. Com ela sali. Essa é minha. Ela vai Corsau back met keer aan a awaki eta do mee na eleição na Corsau. Essa é minha. Não, ela sali completamente. Pero a querer que esta tem specifieke reden hoe ela sali. Isaura, me maak ik volgende vraag. Het partido de Marocano y Ragnos visa Turken. Konan buta kampanya kuna y kung ehen na ita Kosovo. Support wel? Sim, ze steunen me in de campagne. Sterker nog, ze financieren een heel groot deel van mijn campagne. Ik matra een campagnefilmpje na Papimento. Porta pica por show etame. Eta trajador de estudante, co-studente, aan het denken apagape. En ze motiveren ook dat ik campagne voer op mijn eigen manier, in het papiament. En Denk voert op een hele andere manier campagne. De Turkse gemeenschap moet je anders benaderen dan jongeren. Of de Marokkaanse gemeenschap moet je anders benaderen dan de Surinaamse gemeenschap. En ze geven me heel veel ruimte om te doen wat ik wil doen. Omdat ze ook beseffen dat ik het beter weet
dan iemand die altijd met de Turkse gemeenschap praat. Dat zijn gewoon niet dezelfde manieren. En ze vragen altijd, heb je steun nodig? Heb je vrijwilligers nodig? Er is een Marokkaanse vrijwilligersgroep in Amsterdam die 10.000 flyers voor me gaat uitdelen in Zuidoost. Dus er is wel degelijk steun. En ook vanuit de jongere generatie, vanuit Denk, zie ik van het is zo goed wat je doet. Omdat je ook laat zien dat jongeren gewoon echt wel een waardevolle mening hebben. En niet dat we alleen maar jong zijn en daarom niks zinnigs kunnen zeggen eigenlijk. Oké. Ja. Pero, Isaura, si por resultar ding kabinet. Kiko te promekos ko bote beasi. Fuera de aleluya, yupi, bulador y plafón, pero Kiko lo beasi. Como promekos pa no se endena. Ik denk best wel. Ik denk het eerste wat ik echt zou doen is het coho aanpakken. Hè? Want dat is desastreus voor Curaçao. En politieke partijen hebben het daar nog niet genoeg over wat dat gaat betekenen voor de burgers. En alleen vanuit de Tweede Kamer kan je invloed uitoefenen over hoe dat plan wordt uitgerold. En het is al bezig. Hè? Ze zijn al bezig met de sollicitatieronde voor het coho in Den Haag. En het is heel goed dat we daar zicht op hebben. Dat is het eerste. En het tweede zeker is moties indienen omtrent een onafhankelijke afdeling binnen DUO voor de begeleiding van Caribische studenten. Ik denk dat er sowieso moet komen. Ik snap niet waarom dat er nu niet is. Want het geld ligt er en Nederland heeft geld klaar liggen voor de begeleiding, maar er wordt niks mee gedaan. Oké. Dan moet je wel lobbyen. Niet lobbyen, je kan het indienen als Kamerlid. Het is gewoon, en lobbyen natuurlijk. Bij stemmen moet je lobbyen. Ja, dat zeker, ja. Maar Denk is al bezig met een onderwijsplan. En er zijn al best wel veel mensen, bijvoorbeeld vanuit GroenLinks, die beseffen dat het niet kan. Hè? Vooral na het rapport van UNICEF. Het kan gewoon niet. Ja. Oké. Isaura, un pregunta mi técnico Randy, eta puntra, si nos pasa bo videoclip, eso que va mandami, agora Sim. aqui para tu rende mira agora aqui. Sim, seguro. Ok, então nós está dando slokje água. Shonan, bawa que videoclip di con Isaura que drenta Tweede Kamer. Bom, ja, nante, pero pa vota pe. Laga nos bawa aqui. Japa Treshing Ayakaba não está formando parte do reino holandês. Japa Treshing Ayakaba não está parte da história holandês. No papia mes de costumbre na holandês que para 150 anos está parte de nossa identidade. Para 150 anos acaba nós está educando nos mes para meio de idioma holandês. Para 70 anos acaba nós está parte fundamental de nosso estatuto. Já para 70 anos acaba, nós maiornan, família e conhecinan também Holanda para ser seguir estudo ou para fazer uso de oportunidade que Holanda tem de oferecer. Já para mais de 70 anos acaba, a comunidade antiana está forte ancrada na sociedade holandesa e for de início a binta luta incansavelmente para a igualdade do reino. 70 anos nós estamos lutando contra prejuízo aqui na Holanda e sem nenhuma classe de reconhecimento. Nós como estudantes talaga turcos atrás para fazer nosso sonho na realidade. Pero agora nós chega aqui, nós estamos confrontados com uma realidade indesejada. E meio de recurso existente não está acessível tampouco para nós como estudantes. Pois, mestre bem cambio. Como cidadão de reino aqui, nós que está visível. Aí chega a hora para nós vos ressonar e laga saco nos vos também ta conta. Porque ouído e cambio, baixa o voto para representação. Vota para inclusividade. Vota riba pessoa que realmente conhece a história e bodolo. Vota consciente. Vota para Isaura Carillo. Número 6 riba a lista de Denk. Bampe. Sim, Jonan, nós estamos back a trobe. Nós estamos seguindo conversar com Isaura, de com nós temos que com Isaura Tweede Kamer.
Isaura, botei? Sim, me tem. Ok. Aqui nanang nat Holland te bisa, maar de coho is nog lang niet rond, toch? Jawel hoor. Oh, oké. Is al getekend en klaar. Nee. Dat is dus die illusie die er heerst. Het is al getekend en klaar. Oké. De kleine letters moeten nog worden bepaald. Oké, aqui nanang te worden bisa no aha je bo flyer de Zuidoost aqui. Nada no abini de brievenbus. Daqui dia nada Nou, dat is de party. Esse man aqui, feija wismis, ami mis kumi grupo tabay flyer, ding Zuidoost. En dan sa kumi sa kama na Ganshof. Oké. Ja. Ja. Gisa, ja. Isaura, ora bo cabo logra tur cos cubo apone pa logra. Lomi queda muito contento se o 13 março de Seul aqui na Holanda als celebração de tudo que nos alogra als cosecha. Eso. Tem marcha aqui na Zuidoost, die Seul. Chiqui. Pero sí, verdad. Oké, pero ja, sowieso, ora kuku, het is zover, komt het in de Tweede Kamer, wat ik wil hebben, pika. Zie. En het coho is al door de Tweede Kamer heen. Het ligt er al. Er worden ook al letterlijk sollicitaties uitgevoerd om te bepalen wie ervoor gaat werken. Hè? Dus het plan is er al. Het is niet... Oké. Mhm. Maar even zonder grappen, toere rasa ting nandia in de riba kalender, kunang tahaya liever. Nos ting BV 10 oktober, pero nos mes, No te lucha, pahaina. Sí, vrij. sí, verdad. En mitad met tabay lucha, pahaina. 1 juli vrije bevrijdingsdag voor zowel Suriname als Curaçao. Dat kan niet. Maar dat heeft weer te maken met het feit dat wij niet naar de stembus gaan. Dus we rekenen niet af met het beleid wat er wordt gevoerd. En als je tegen een partij zegt, ja, je verliest 10 stemmen omdat je niet opkomt voor de Antilliaanse gemeenschap, ja, dan beginnen ze op te komen voor de Antilliaanse gemeenschap. Dat gebeurt er nu niet. Oké. Pero bota bing, has je campagne naar Rotterdam? Sí, mitei, ya sabra. Ya sabro. Sí. Oké, sombra, ja, si mi nota hera, Rotterdam, die grootste Antilliaanse gemeente. Ja, gemeenschap. Sí, verdad, sí. Maar staan ook Amsterdam. Sí, misa. Raar, maar waar. Nou, is het El problema está también que Holanda es muy grande, entonces ahora no está corre gemeente para gemeente. Pues sobre acordamos, Antilliano nanda rond parte de Holanda. Correcto. Sobre passa por propaganda na televisão, denken passe na televisão para com na rádio. Sí, na RTV7 een campagnefilmpje die net dat moestrakava pa Unsiman. En tot best wel veel interviews worden ook bij RTV7 komen naar voren en via radioprogramma's. Dus ja, ze zijn er wel. Oké. Nós tem 17 de agosto também, segundo mi também. Sim, mi nota hera. Sim, verdade. Sim. Ja, de Naida Clemencia, denk Friesland também, Lagasaco, botei. Ei! Sim. Ei, botei bem passadia. Itu ribera. Naida, bopor manda mi un DM pa mostrar mi una meeting kuta denk Friesland, pues Friesland no te conocí. No. Que agora aqui tem uma oportunidade para você ser reconhecido com Friesland, pero Eindhoven tá met die hopi antiano. Sí, misa, misa. Então, também bota bem? Sí, ando Nijmegen com Zwolle também. Ok. Nijmegen no chega tur caminho ainda. A mim mesmo, tá ding laat aqui me atende de Isaura. Sí, pero pensei mesmo, de mi comunidad para spread the word over die position of die election também. Sí. Seguro. Pero agora na boneiro que usava centros também não pode foto.
Hoor, denk no asi sabi. E me sa lalaga abu na bonero din 20 million buda tintura foto ng kaba. Pero hoor abu no la ribelista para foto babo. Sí, pero man, nang as support misi maar bij Curaçao ding aan afgelopen kerst aan te enang makumisami campagne. Pasal misaku bastante aan ta volgen en nieuws naar Curaçao. Aan te enang no sa je kan niet alles tegelijk doen, hè? Dat is ook het ding. Je kan niet, Sí, sí. je kan niet alles tegelijk doen. Of porque me di na bonero na ibuta ting harma e banda com pastel com limonada. Sí, pues no comencé, mi no te un boneriano, dus ja. No, pero ya. Ata no. Na nota vota conocer Samira Rafaela. Nou, pero en campagne die Samira Rafaela estava specifiek gericht op de eilanden en non landen. Dat is ook nog weer een verschil. Essa aí também me tá, eu houve falta, mas né, nós temos snake também, ribo lista de CDA, na centro estácias já. Pero se essa cá for stemmen, CDA tá pai, os tem eco se tem caboneiro de porcaria que tá aí. E não tá bem Tweede Kamer. E não tá bem Tweede Kamer. Vou como né, vou stemmen emergency, pero e não tá bem Tweede Kamer. Então também me tá aí com nossa parte de Holanda, nós postamos CDA, nem VVD, nem D66, nem partido de carajo, nem a que também tinha palavra carajo de minha boca. Então, é um local boneriano, puta rebelista, para trekken in keer in Tweede Kamer. Maar como né? Então, tu reconhece a mitad, já tá, assim na bodido, hopi, forma de dentro da Tweede Kamer, anda bloqueia na tua maneira, quando nós representantes do povo não tá busca o que oferece nachi para tocar na dentro. Então nós temos que dar abusar, mas como abusar nós está bravo se jongen van de hele klas en dat is bij ja, maar nou toe ladrão corrupto. Nós temos que chupar bem. Well, sim. Rubinella Bernardina, da bisa mita by share bo video. Dank je. Rubinella, mita kere kuta su video so botigu share, pero botigu share enter e pica já wenochi, ja tu rende por sa ta pa Kiko e Saura ta na denk e no bij één, anto Kiko e Saura que bij logra de Tweede Kamer. Sí. Que men nata haya full e paquete. Sí. Que men shona no lubida di share deel pa asina nang sa mas di Isaura esa aqui to flyer live. Flyer live, seguro. Depois eu recebo para denk. Ai. I know. Aqui nanang Gisha tabisa ma share ding e grupo triunfo di moe. Eso. Sí. Opima. Eso, ayer estaba dia de inocente moe ta manda mundo que men. Opiniendo no está de acuerdo, pero ya, dame di, te doblere di. A ver. Sí, que men Isaura, me quiera donar a oportunidade para bisa hendenan, no se hendenan, Shonyanga mino ahaya contesta arriba mi pregunta. Eso sei, Takiko tá sua pergunta nós tinha bewak, mas arriba Takiko onda ela Takiko tava tá sua pergunta. Era mi wak, so mi quer. Hasta Sion. Sion, na mi wak. Kabinet avisa na que sorpa sem llega na slachtoffers. Sí, pues, stop abo, te quiere nang mister tuma, qua stap. Ja, het gaat om veel meer. Hè. Het is niet alleen de materiële schade, maar ook de immateriële schade. En eind van de dag,
is het maar 30.000 en worden alleen de overheidsschulden overgenomen. Hè? Dus de schulden die men heeft bij de zorg of bij andere instellingen, bij woningbouw, worden niet overgenomen. En 30.000... Is niks. Is Nee, niks. al die schade. Het daño mental. Zie, Het daño mental. en dat wordt niet vergoed. Es stress. Zie. En dat wordt niet vergoed. En vervolgens wordt er niet gesproken over de hervormingen die er moeten gebeuren om te zorgen dat dit niet meer gebeurt. Nogmaals, het gaat niet alleen maar om een dubbele nationaliteit, maar ook geboorteplaats. En voor ons was de next stake de geboorteplaats Curaçao. Dan werd je al gezien als fraudeur. En dit Belastingdienst is niet de enige sector waar dit in gebeurt. Het is bij gemeentes, het is bij UWV en het is best wel breed. En het wordt niet aangepakt omdat de VVD niet de achterban heeft die dit voelt. En wij wel. Wij zijn de achterban die dit voelt. Maar wij laten ons niet horen in de politieke arena. Ja. Oké, estranho sim die partido, particabineto e Tweede Kamer mesmo não tem uma solução para essa chega e a vocês stappen para chegar naar essa. Het heeft heel veel te maken met het rechtsbeleid. Nogmaals, het is niet hun achterban. Hè? Het kabinet bestaat uit VVD, CDA, D66 en ChristenUnie. Dat zijn voornamelijk een grote witte achterban uit de hoge economische klasse. Daarom staan ze nog steeds hoog in de peilingen, ondanks de toeslagenaffaire, wat het meest kwalijke is wat Nederland heeft gezien. Het is een belastingdienst die discrimineert. Hè? Het is sprake van institutioneel racisme op hoog niveau. Bij andere landen zou je denken dat ze dan afrekenen met zo'n kabinet. Rutte stijgt in de peilingen, want het gaat om een witte, rijke achterban. En wij zijn de mensen uit de sociaal-economisch zwakkere achterban die dit voelen. En onze partijen worden niet gehoord. Daarom is het zo belangrijk dat je gaat stemmen. Want als je niet gaat stemmen, gebeurt er helemaal niks. Oké, que me bote aqui na trove, pero que concreto abo que bij hasi, pa motivo com staatssecretaris van Huffelen tá trabajando riba solução pois Kiko tá abo su toevoegende waarde. Omdat je kan niet verwachten van hetzelfde systeem wat dit gecreëerd heeft, dat ze komen met een gelijkwaardige oplossing. Het probleem gaat veel dieper. Ministers en staatssecretarissen hebben de toeslagenaffaire genegeerd. Het is al sinds 2014 kenbaar dat er sprake is van institutioneel racisme binnen de Belastingdienst. Rutte weet al sinds 2015 van dit probleem en weet ook al dat het veel grotere zaken zijn dan toen naar de media naar voren werden gebracht. Staatssecretaris Van Huffelen is onderdeel van het probleem, niet per se de oplossing. Er wordt niet gesproken over de hervormingen en er wordt niet gesproken over hoe je institutioneel racisme ervoor zorgt dat dat niet meer voorkomt binnen de Belastingdienst, omdat het niet hoog op de prioriteiten staat van de partijen die nu regeren en hoog in de peilingen staan. Nogmaals, je kan niet verwachten van mensen die onderdeel zijn van het probleem dat ze komen met de juiste oplossing voor het probleem. Oké. Mi nota é cai, pero echt, maar vol in love com Isaura. Mi nota cai. Oké. Nou, mi pokere, Gisha Sombra, door die Rincho, saludos, door die Rincho, maar wordt ook benaderd van Kiobo Isaura Carillo. Mi dico ne, mi not sa nada di Isaura, anto e di commissie, ela brief mi un tiki, kenta Isaura, mi di, ja yo, laga Isaura, tu ma contacto kumi, anto ata Isaura akinana. Den programma pasa ora ku Isaura, ma papi ku Isaura, ela pasemi un hende hopi vlot, hopi skerpi, anto mi di, ok, laga nos banco ne de plataforma di Pika Pika Talk Show. Sigur. Masha, danke bij oportunidad. Com mil amor. Isaura, me quero brindar a oportunidade agora aqui para visa nos rende não? De quando tem que ver para dia mais?
Sina nos clausura il programma Jawi. Ja, sigur. Ik denk dat het duidelijk is voor iedereen, vooral vanuit de Caribische gemeenschap, vooral vanuit onze gemeenschap, hè, dat we al jarenlang te maken hebben met stigma's, dat we gediscrimineerd worden en dat we niet toegang hebben tot gelijke kansen. Terwijl wij een van de weinige gemeenschappen zijn die al 300 jaar lang onderdeel zijn van de Nederlandse samenleving en van het Koninkrijk zoals kenbaar was in mijn filmpje. Wij lijden eronder. Onze kinderen, jullie kinderen, onze jongeren, jullie jongeren lijden onder het beleid dat er wordt gevoerd. We staan nog steeds achteraan in de arbeidsmarkt. We worden hartstikke hard gediscrimineerd op de huizenmarkt. En zelfs de Caribische studenten die hier naartoe komen voor een betere toekomst, laten we vallen. En daar moet verandering in komen. Willen wij vooruitkomen? Willen wij ervoor zorgen dat onze jongeren goed terechtkomen en niet gezien worden als criminelen of boeven, of alleen maar de CBS-statistieken als tienermoeders. En wij niet alleen maar te horen krijgen dat wij terug moeten naar onze eilanden. Want we blijven en zijn Caribische Nederlanders. We hebben recht op een gelijkwaardig bestaan in Nederland. Want ook dit is ons koninkrijk. Laat je stem horen. Anto sostenemos na Miss Juditera. Paso nos mister 10 in representación ding Tweede Kamer. Panos Yunang, anto panos Hobenang. Que Isaura bota agora aqui mita ponepo de oposição com bota priminti nos rendena com bota betra para nos rendena. Sigur. Zie. Oké. Dat is mijn motivatie om die Tweede Kamer in te gaan. Isaura abota querer com Rutte também gana? Zie. Sim? Oké. Zie. Miranda en peilingen dan, sigur siya. En também gana. Oké. Beta que bom esta querer. Jolie, para Rutte da Gana, Isaura Gana. Mita direita Tweede Kamer, sim, pero Rutte tá, su partido tá sali, isso não mais grande. Sim. Ai, sim. Oké. Tradonan ko BNR nang ko ETPN na ita. Mita riba lista di denk, número 6, ante lista tá lista número 2, pero mi número tá número 6, Isaura Carillo riba lista di denk. Oké. Banotele Santiago, ban saca su cara, pe saca di nos. Sigur naida. Sigur. Dus Betty, kiko bota Betty com boa foto. Mi foto busa sempre, a mi sabira rondoi cos, mi ta direct, sempre ma foto pa Geert Wilders. E lá em cama de porte de lante, essa cama de porte para trás. Pero sempre ta pa Geert Wilders pa foto. Pa sobra wa, eta gente, eta skerpi me kokumi, eta sasu stukken aan bom, eta si hopi cos pasu país. Estima su país, estima su endenang. Ja, mita tire foto peto. So, eta tiene Tweede Kamer caliente. Eta tiene caliente. Anto mita desea Isaura si tour clase de éxito. Isaura pabu courage, buta un joven valente. Po mama y butata me está orgulloso divo. Puta pini di família Suriname e Corsou, mita espera com tambe. Tá orgulhoso de você como me não conhecemos, pero well done, mucha moen, mita espera com puta dentro da câmera para me sentar mirado, mas que com quizás me não a votar pavo. Dankie, mas dankie tu hene pature sosting. Isaura, mita deseavo tour classe de éxito. Mita spera di haja app di un buon notizia divo. Quando kuta zover, corda, boti un sita ku Pika talk show. Sì, mita vim back. Ok. Mita vim back. Di corazon, mita deseavo tour classe di éxito. Si hende na me se puntrami Rita, pa quem mi bei vota, mita bisa na bei vota pa Isaura. Dankie. Mas je acabo com Nijmegen. Saludos para
senhora e senhor, min também mencionar number de Nijmegen. Dan staat er geen mikimen. Na volta acaba trouwens. Dus, papo. Sim, sa danke, mas danke pa nang tamen. Tour classe de éxito. Anto, Shona, me quer recorda vos nan com manhã. Pica pica, a mim tá volta pi. Manhã à noite, não, manhã tem dia. Pica pica trobe, tá bole by life. Bole by life, sombra nossa seca. Nicky Royer. Anto, Kiko nossa bahasa seca Nicky Royer, sombra eigenlijk aflevering de domingo, tava tating assina tanto argumento pa pieribeje, pero tempo abai laganos, assim mesmo nós tem quase 2 horas e meia bezig, pero tempo abai laganos, anto mi quera papi com Nicky Royer riba e parte essencial de maltrato de mucha. Dus Shonan queda pendiente para sombra manhã den dia te quere bande Jesus assim e banda nan nos tabai live com Nicky Royer. Dus queda pendiente. Ato si mi nota era jara songa noche nos ting di show Raisa Francisco. Nós te bantende Kiko Raisa que behasi pa nos gente na show. Queda pendiente. Shonan, te manhã, o Dioso poder. Danke por sintonizar Pica Pica Talk Show. Corda deel, share, nos arriba Instagram e YouTube também. Doei e te manhã, o Dioso que. Ayo. Pica pica, pica pica, Pica, pica. pica pica curita. Aqui não tem protocolo. Senta pra moída. Pica pica Pica, curita. pica. Pica pica, pica pica. Pica pica curita. Aqui não tem protocolo. Senta pra moída. Pica pica curita. Pica, pica. Pica pica, pica pica. Pica pica curita. Aqui não tem protocolo.